In principe is de gemiddelde temperatuur een graad of 4 in januari. Nou, daar zetten we op het ogenblik wat om en ja, de komende dagen wordt het eigenlijk wat warmer en dan de nacht weer wat koeler. Dus ja, gemiddeld ongeveer 4 graden. Dat is heel gewoon eigenlijk voor januari. Het waar. Elke ien had hem er wel met dwaande en elk seizoen had sasje leefhavers. Ook al is de temperatuur op het stuit stabiel voor de tiert van het jaar, dan komt het heel iets vaker voor dat het warmer is. Waarman Albert Hoving schat daarom de kans op Biggelix en Alverstijdentocht zo'n 4%. Voor een Alverstijdentocht en de liefhebbers van frost is het wat waarschijnlijk, ja. Maar het had ik wel eens een voordeel misschien, want je hebt minder energie nodig om je huis te verwarmen. En in deze tijden is dat toch echt wel weer wichtig. We moeten toch alweer bezuinigen. Dus ja, als het nou jost, is het misschien net eens zo slim. De verrood is misschien net eens zoveel opwarmen, ongeveer een graad in de laatste 80, 90 jaar. Maar het is toch wel voldoende om een heel oor waarbeeld te krijgen. En dat had alles te krijgen met de klimaatverandering. Doch is het waar op de lange termijn heel dreig te verzinnen. Qua waar kunnen we net verder zien als 10 dagen. En daarna moet het toch weer afwachten. Maar we weten dat het klimaat verandert. Dus we weten dat de extremen iets staan nemen. En hoe? Maar we gewoon afwachten. Is dat eigenlijk de charme van het waar? Ja, dat denk ik wel. Ja. Zodra je begint met uitspraken van wie krijgen een hitte simmer en jullie van tevoren, dan ben je denk ik op een verkeerde manier bezig. Volgens mij joeg de Enkhuizer Almanak, die joeg volgens mij een strenge winter aan van 22, 23, nou tot nota die net kwam. Dus men kan wel eens wat roppen, maar je moet het altijd maar weer afwachten, want we kennen net in de toekomst echt net.